bij Intro TV 2015. Zoals elk jaar doen we ook dit jaar opnieuw verslag van de hele introductie. En de introductie begint natuurlijk bij het station, waar de eerstejaars aankomen. Het is vandaag de eerste dag van de intro, dus ik sta hier bij het Centraal Station waar alle nieuwe eerstejaars aankomen. Het is wel echt kut weer, dus ik hoop dat ze er toch een beetje zin in hebben. Laten we even kijken, want ik hou ook niet van dit weer. Denk je dat zo'n outfit helpt om de eerstejaars met focus te laten roeien? Ja, zeker. Ik zie mensen helemaal opbloeien als ze mij zien. Dan kom ik daar aan, hé. Maar zijn ze al gelijk binnen. Ja, wij houden deze dingen sowieso tot donderdagavond aan. En ja, misschien daarna ook nog wel. Dus niet wassen tussendoor? Nee, ben jij gek? Wat ben jij hier aan het doen in een kippenoutfit? Of wat moet je voorstellen? Het is een kip volgens mij. Ja, het is een kip. Kijk. Is het een kip? Het is zeker een kip, dat zie ik. En ja, ik ben hier een beetje aan het... promoten voor mijn studentenvereniging. En denk je dat het helpt in een kippenoutfit? Ja, dat weet ik niet. Ik ben hier met de nieuwe eerstejaars. Waarom heb je voor Nijmegen gekozen? Goeie vraag. Eigenlijk meer een gevoelskwestie. Ja. Ja, ik had niet echt een hele goede reden of zo, maar ik vond het wel een hele leuke stad. En ik vond het wel leuk om weer wat nieuws. En heb je een beetje zin in deze week? Want wat ga je studeren? Zeker, ja. Ik ga MLW, Moleculaire Levenswetenschappen, studeren. Klinkt ingewikkeld. En waarom heb je voor Nijmegen gekozen? Ik heb van Nijmegen gekozen dat ik dit een hele leuke stad vind. Het is nog een beetje Brabants, dus dat vind ik ook wel fijn. En helpt zo'n aankomstcomité hier een beetje? Ja, wel enigszins. Ja, maar ja, aan de ene kant, wat moet je ermee? En zo'n aankomstcomité, helpt het een beetje om de sfeer, een beetje in de sfeer te komen? Ja, zeker. Heel gezellig. En ik was ook met een buitenlands meisje en die werd meteen heel goed ontvangen. Dus die voelt zich waarschijnlijk meteen welkom. Kunnen jullie me uitleggen waarom iedereen met focus moet gaan roeien dit jaar? Ja, ik denk eigenlijk dat het niet eens uitgelegd hoeft te worden. Kun je me vertellen waarom alle nieuwe eerstejaars bij Ovo Novum dit jaar moeten komen? Ik kan het vrij kort houden. 2 hours later. Oké, duidelijk. En als je Ovo Novum in 1 woord zou omschrijven, hoe zou je dat dan doen? Heel veel plezier. We staan hier flyers aan het uitdelen, want waarvoor is dat? Dit is voor Carolus Magnus. Je hebt alles wat je zoekt in het studentenleven heb je bij Carolus Magnus. En dat kan je niet van alle andere studentenverenigingen zeggen, maar dat mag ik natuurlijk eigenlijk niet zeggen. Het regent nog steeds, maar het is wel duidelijk waarom de eerstejaars voor Nijmegen gekozen hebben. Nijmegen is gewoon de gezelligste stad van Nederland. De leukste verenigingen, zoals dit meisje hier beweert. Maar er zijn nog genoeg andere verenigingen. Studenten mogen zelf kiezen. Dus ik ben benieuwd waar ze voor gaan. Oh, even rustig ademhalen. Oh, het regent als altijd. Maar het regent en het regent. Zonnestralen. Duidelijk, bij Ovo Novum dus. Daar hebben ze beste zangeressen. Wat een talent. Nienke, ik vrees dat we voor jou nog een paar zanglessen moeten regelen, maar Ovum, jullie deden het fantastisch. Zoals jullie zien sta ik hier nu in de refter, waar Anne gisteren ook was, bij het inschrijven van de eerstejaars. Anne vroeg zich af, wat wilde eerstejaars worden als ze later groot waren? Dierenarts, politieagent of toch maar ballerina. Allerlei dingen die ik, als ik later groot was, wou worden. En nou ben ik groot, afgestudeerd, is het toch iets heel anders geworden. Maar hier achter mij staat een hele reeks nieuwe studenten. En ik ben benieuwd wat de toekomst hen zal brengen. Hallo. Ja, hallo. Ja. Hoi. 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 Hallo. Mag ik jou vragen wat jij vroeger later wou worden? Nee, ik wou later officier worden bij de Defensie. Ik wou heel graag stylist worden. Dokter. En wat ga je nu studeren? Geneeskunde. Moeilijke vraag. Vroeger wilde ik, wat was het eigenlijk? Wetenschapper worden. Ik heb nog steeds geen idee. Je hebt nog steeds geen idee? Nee. Brandweerman. Groot. Groot. Nou, ja, oké, redelijk leuk. Eigenlijk dokter. Een psychologische boer. Ik wou in een dierentuin gaan werken. Vroeger, ja. juf. Juf. Ja. Voor juf? Gewoon op basisschool. Basisschooljuf. Vroeger advocaat. Advocaat. En wat ga je nou studeren? Ja, toch wel rechten. Ja, juffrouw. Juffrouw. Basisschooljuffrouw. Ja. En ga je nou dan de academische pabo doen? Nee. Wat ga je nou dan wel doen? Rechten. En wat is er zo leuk aan rechten?
Ik vind het gewoon interessant om te leren wat wel en niet mag. Ja, ik speelde altijd de Sims, weet je wel. Dat, ja, weet je, ja. Dus ik wilde altijd heel graag architect worden. Maar dat, ja, dat plan is toch gesneuveld. Juffrouw. Juffrouw, oké. Okay. En moeder. Wat ga je nu studeren? Ik ga politicologie studeren. Wiskunde en natuurkunde. Dus het is toch iets heel anders geworden. Het lijkt me wel wat om les te geven op de universiteit. En wat ga je studeren? Wat voor wetenschappen word je? Kunstmatige intelligentie. Ik ga informatica doen. Biologie. Oké, dus je kunt nog steeds in een dierentuin gaan werken? Ja, zou wel kunnen, maar ik ben niet meer van plan. Communicatie en informatiewetenschappen. Ja, ik weet nog niet precies wat ik wil worden, maar... Met communicatie, ja. En informatie. Ja. Ja. Dat weet ik niet. Ik zie wel waar ik beland. Het is nog best breed, hè, dus dan... Oké. De big corporations. Als ze mij willen, dan ja, hè. Waarom psychologie? Ja, omdat je daarmee psycholoog kan worden. Nee, toch wel psychologie. Toch ja. Wel psychologie? Ja, toch wel. De architectuur van de mens. Dat is heel, ja, scherp. Weet je wat je nou later wil worden? Nee, ik heb geen idee. Nou, succes. Ja, dankjewel. Blijkbaar is nog niet iedereen eruit wat hij later wil worden. Maar dat maakt helemaal niet uit, want je hebt echt wel nog een paar jaar om dat uit te zoeken. Onze presentator Luc ging voor ons undercover bij een groepje eerstejaars geschiedenisstudenten. Take it away, Luc! Lieve mensen, de introductie 2015 is begonnen en ik ben de trotse vader geworden van 9 schitterende kinderen. Ze zijn misschien nog niet allemaal aanwezig, maar 7 daarvan heb ik ze. Zonder al te veel gedoe, zonder draagmoederschap, zonder weet ik wat voor vage behandelingen dan ook. Zonder ellenlange adoptieprocedures. Ik ben er trots op. De komende dagen mag ik jullie meenemen tijdens de introductie van geschiedenis. Waarmee ik met deze kinderen allerlei activiteiten ga doen. Vandaag is het nog niet heel erg denderend geweest. We hebben elkaar vooral ontmoet. Iedereen zit nu lekker een bord friet te eten. Ik laat jullie ze even zien. En dan zien we jullie morgen weer voor een dag vol activiteiten. Het woord denderend. Nou, dit zijn ze! Dankjewel, Luc. Luc kan je nog de rest van de introductie blijven volgen tijdens zijn avonturen met zijn eerstejaars. Maar wat is een introductie nou zonder feestjes? Wij waren bij het allereerste introductiefeestje van 2015. Op de Molenstraat. En Lorijn vroeg zich af, wat verwachten studenten nou eigenlijk van het uitgaansleven tijdens hun studententijd? Welkom bij je eerste feestje van de introductieweek Nijmegen 2015 en tevens je eerste feestje van jouw studententijd in Nijmegen. Mogen er nog vele volgen. Waar ik benieuwd naar ben, is wat de introkindjes verwachten van hun uitgaansleven in Nijmegen. Wat verwacht jij van je studententijd, van je uitgaansleven in je studententijd in Nijmegen? Ik denk dat het hartstikke leuk wordt, met z'n allen. Nijmegen, ik heb gehoord het is een mooie stad, mooie studentenstad, maar ja. Nou, gewoon superleuk wordt. Gewoon een leuke tijd en allemaal heel best ontmoeten en zo. Gewoon dat ik plezier kan maken. Ik vond het wel heel leuk, wordt wel anders dan vorig jaar, maar wel leuk. Hoe anders? Meer en meer uitgaan, denk ik. Ja, je kan nu ook op donderdag uitgaan, hè? Dat is echt een big deal. Nou, ik verwacht heel veel leuks. Ik heb nu nog geen kamer, maar ik wil echt heel graag een kamer. Ook al woon ik in Arnhem, dat is echt een half uurtje. What the fuck? En wat denk je is het gekste wat jij nog gaat meemaken in je uitgaansleven de komende 4 jaar? Ik heb geen idee. Ik weet het niet. Ik kan misschien iemand anders vragen. Ik spreek nog niet zo goed Nederlands. Oh, oké. Is goed. Ik spaar je. Ik heb echt geen idee. Ik laat me verrassen. In Nijmegen, kom maar op. Ik ben er klaar voor. Nou, misschien het intro weekend. Ik kom uit Maastricht, dit is al heel nieuw, dit ben ik niet gewend. Oké,
uitgaansleven? Ja, weet ik niet. Ik hoop dat ik dat zal gaan zien binnenkort. Ja, nou. Ja, weet ik veel. Gewoon. Ik weet het echt niet. Dat ligt er echt aan hoe dronken ik ben. En wat is denk je het gekste wat jou gaat overkomen in je studententijd? Geen idee. Het eerste avondje stappen in Nijmegen is wat vele introkindjes van hun bucketlist kunnen afstrepen. Maar ze hebben nog wel wat te leren. Hopelijk gaat het de komende dagen, weken en jaren beter. Tot kijk! Gelukkig zijn er nog genoeg feestjes voor jullie om naartoe te gaan. En dat brengt ons bij de feestjes tiptop 3 van 024.nl. Met op nummer 3... Carolus Campus Kinholders. En op nummer 2... de Campus Kantus op het Erasmusplein. En als laatste op nummer 1... het G4-feest in de Drie Gezusters. Dit was het weer voor vanavond. Niet getreurd, we zijn de hele introductie nog daar om voor jullie verslag te doen van het feest van dit jaar. Volg ons op Twitter, like ons op Facebook, kijk ons op de website en ik zie je volgende keer weer. Tot dan!